Hoe kan dat in hemelsnaam? Hoe kan dat apparaat nou dat onkruid uit dat gas halen? Ja, dat is ongelooflijk is het eigenlijk. Het is ongekend ook dat het werkt. Het is echt een prachtige uitvinding van Agrivac die deze techniek in de praktijk aanbieden. Ja, de camera die detecteert gewoon het plantje, waar staat hij en vervolgens spuit hij alleen op het plantje. Dus niet de volledige werkbreedte meer, we hoeven niet meer vol veld te spuiten. We spuiten alleen op het onkruidje wat we willen gaan bestrijden. Je neemt dit een wereldprimeur. Dat is nogal een woord, een wereldprimeur. Is het dat echt? Ja, het is ook dat is werkelijk waar. Deze veldspuiter is de enigste die wereldwijd, het is een prototype, die in grasland het onkruid herkent en daarbij plantspecifiek het onkruidje bestrijdt. En Jim, want je bent alleen bedrijf, dus Jim verhieren dit apparaat onder de boeren. Hoe is de animo onder die boeren voor dit specifieke apparaat? Ja, nou, we bieden, als loonbedrijf zijn we gespecialiseerd in het aanbieden van agrarische diensten richting onze klanten. Nou, onkruidbestrijding is een van de diensten die we aanbieden voor een beter gewas, een gezonder gewas, als voerproductie voor de koeien. Wij bieden deze systeem bieden wij gewoon volledig aan de klant en er is verschrikkelijk veel animo voor. Want de voordeel buiten de gewasbeschermingsmiddelen is ook nog eens dat het gras niet gaat stilstaan in groei. Dus de gras kan gewoon doorgroeien en daarnaast is het nog een keer van belang dat het alleen de gewenste kruiden blijven bestaan. Dus een klaver blijft behouden, het gras blijft behouden en onbespoten. Dus alleen het onkruid wat je eruit wil halen, dat wordt bespoten. Slotvraag Marcel, wat kost dit? Nou, dat is op zich goed te doen. Afhankelijk van het aantal hectares kunnen we daar een heel goed tarief over afspreken.